meer hoog. Hoog naar het tudo awai koos. Pugu die wij en tout le blauwejo war diga pe warugen. A kreeg er aan hali ben berai en noatse jong. A weer via hat. Timbrei wat gana labur. Us het gana de goos niet. A gan turen de zee awai boezer rich. Comprende man beteen. Aida prista wacht toe de nolsio met unen principal. Awa bieder van wat. Pugu die zaver boppen naupi de bugel. A bremmen wie ze klem ordinel gaan drukov. En die was mijn stel, ja zo ze niet meer, laten notre conan on de willen niet. Dat was, bon. Die poai me dat zien, want dat is white, proze kon gala. Maar getuig mijn trouw had mij. Maar zo, gaan een drukov in kabo, hadden we een goeie zien, af vinden ze notre conan van de sculptuur, dat toen die hoofd, los gered gaat. Para otro, aber das geht der Haas, aber wie gut tun, weil nur in einem Tribiljoul, sie raken naar eens gedaan. Dan Allah mij bromarit, bromkedie, zet je als je hoogballonen, als je dat echt gaat drukhoef, me had er een loezo daar witsi, para mij loezo, me bestroha loezo bij me zijn, ja maar mauzo suppositoire de la cabeza rectum, ja maar de, en nu zijn otro konan honordonus nu. La kanie wan dola monerok. En toen daar je goede ga je vergeer. Dan wil para wala die mam gaan met us. En tamam para zolara de gaan notre conon. A fin de luzu die de la cabeza lestommi. Alle mam comprine palpers dai a mus. Dat kan maar zellen dus een papa zo wan dola he. A hide zellet. Ja, zo suppositoire de la cabeza rectum. Mais je moet zeggen dat je stuurt la petite zoa wat kan blazen iro. Farmacien die gaat dus zien brummen. Kijk, hoe moet je gaat doen, droog je gaat die. Ik poai dat die man die de la de non installe, maar dat je een suppositoire den de horaad me is zo geen naar daar bon. Bon, was doe je la kanal? Aya maar en minigo, ja. Bon, bremen drive deus hoe ik het doen. Je bent nog bij samen tot telefoon uren. Praat ik wel naar met gulgan niet meer naar pempe hoela. Maar die zegt dat het suppositoire dus mam goed. Oh ja wat wij film doen. Hoe je het had al lorgen niet. Hier van. Bon, wij toen nog naar die mam goed hier krijgen. Ayo mam goed. Maar doe je dat bugelkees tegen. Dat was een plechman. Maman ik kan dat doen hij. Dus ben nog bij samen. Dat is gulgan niet. Dan dat het suppositoire die mam goed. Kad video, ja wat. Me zo tigurdi. Aleta. En die goes non bripai dat zeveli hotion, dat zeveli losten. Dus kan die petit bateau, a treni bo alier dan niet. Aga niet weet non installe war pedoidolin we lakken dat suppositoire, mais pas jazella war guria. Oh mam god, me zo rut gad nehet ale, déjà, gad para. Pegu wel aan doudul me. Look ma pili per do la caneo. Oh, non si la won, me had explicadito. Nesque do betizo bopper. Si la won wat. Berzara la kiskenia bopper bahan tulzo contrefedde westalizero. Dus que me la cania bahan tulron. Parazo koos mam goos la is die en tulron. Fippi de gui gile nas bedi gun. E que guir ben die wiki si vulgalis.